deze auto ben je voortdurend bij de les, omdat je zijn reputatie kent, omdat je voelt dat hij wil spelen. Welkom bij deze Autovisie-vlog. Mijn naam is Peter Hillhorst en vandaag heb ik onder mijn rechtervoet het gaspedaal van een spraakmakende klassieker of een bijzondere youngtimer. Rijd mee met Peters Proefrit. Het is misschien wel de meest extreme BMW ooit gemaakt. Het is de BMW Z3 M Coupé. Welkom bij weer een nieuwe aflevering van Peters Proefrit. Met vandaag dus de BMW Z3 M Coupé. Misschien wel de meest omstreden BMW ooit gemaakt. De BMW Z3 Coupé is op basis van de Z3 Roadster. En die Roadster is gebouwd tussen 1995 en 2002. En de ontwikkeling van die Z3 Roadster die slokte zoveel tijd op van die BMW-techneuten dat ze onder kantooruren geen tijd hadden om aan een coupé te werken. Dus gingen ze in een heel klein gezelschap, buiten werktijd, gingen ze werken aan een coupé. Dat ontwerp werd voorgesteld aan de top van BMW en die reageerde nogal verdeeld op de lijnen van deze Z3 Coupé. Maar de tweede man van BMW, Wolfgang Reitzel, dat was de tweede man onder Bernd Pischetsrieder, dat was toen de absolute topman van BMW, die zei: nee, we gaan deze Z3 Coupé zo bouwen. Deze Z3 Coupé hoeft niet door iedereen mooi gevonden te worden. En zo kwam dus deze Z3 Coupé op de markt. In 1998 ging hij in productie en hij werd tot 2002 gemaakt. Hij werd alleen met 6 cilinders geleverd. In eerste instantie alleen met een 2,8 en met deze M-versie. Die had een 3,2 liter, 6 in lijn, atmosferisch uit de E36 M3. En de Z3 Coupé is dan ook een auto die je mooi vindt of niet. En dat zag je terug in de verkoopcijfers. Van de Roadster werden er honderdduizenden verkocht. Maar van de Coupé werden er maar 18.000 verkocht. Waarvan 6.000 exemplaren als M-coupé, zoals ik hem vandaag rijd. En de BMW M-modellen worden natuurlijk nooit in hele grote aantallen geproduceerd. Maar zelfs voor een M-model is deze Z3 M-coupé heel zeldzaam. Het meest spraakmakend aan deze auto is natuurlijk zijn waanzinnige uiterlijk. Hij werd ook wel gekscherend de clownschoen genoemd. Ik heb het altijd een fantastische auto gevonden om te zien met die enorm dikke kont met erin die vier uitlaten. En als je dan bedenkt dat de E36 M3, waar deze auto heel veel techniek mee deelt, dat eigenlijk een hele ingetogen M was. En als je dan deze auto zo ziet staan en de zon zo over die flanken ziet gaan, ja, is dit misschien wel de bruutste M die ze ooit hebben gebouwd. Van buiten is die heel bruut, maar van binnen is die eigenlijk best wel elegant. Mooie stoelen, een beetje weinig zijdelingse steun. Je hebt een hele lange motorkap waar je overheen kijkt. Je zit met je kont op de achteras. Alle meters hebben een soort van nostalgische, chrome randjes. Het ziet er eigenlijk gewoon heel fraai uit. En van binnen mag die dan bijna sierlijk zijn, maar vergis je niet, hè. Dit is een hele brute rijdersauto. Brute karakter van deze M Coupé komt natuurlijk voor een deel door die 3,2 liter 6 in lijn motor. Dat was de motor die in de facelift versie zat van de E36 M3. 321 pk bij 7400 toeren en een koppel van 350 Nm bij 3250 toeren. Hij sprint in 5,4 seconden naar 100, heeft een begrensde topsnelheid van 250 km per uur. En die BMW M-motoren uit de jaren 90, dat zijn echte racemotoren. Deze motor heeft 6 individuele gaskleppen, hangt fantastisch aan het gas, heeft dubbele vanos. Dat betekent een variabele timing voor de inlaat- en uitlaatnokkenas. En dat zorgt voor een heel soepel karakter. Ik zei het straks al, deze versie is tussen 1998 en 2002 geleverd. En in 2001 kreeg hij een motor upgrade. Toen kreeg hij de 3,2 liter 6 in lijn uit de E46 M3. En die versie is nog zeldzamer dan de variant waar ik vandaag in rijd. En van die 6000 Z3 M Coupés hebben er maar 1100 die motor uit de E46 M3.
In de E36 M3 was deze motor gekoppeld aan een handgeschakelde zesbak. Maar die zesbak die past niet op het ingekorte platform van de Z3 Coupé. En daarom is deze Z3 M Coupé alleen maar geleverd met een handgeschakelde vijfbak. Dit is een van de beste M-motoren die ze ooit hebben gemaakt. Hij maakt bijna 8000 toeren. Maar hij is ook heel soepel, hè? 1500 toeren, geef ik vol gas. Bijna 8000 toeren. En ja, die motor is vooral ook heel soepel. Hè? Bij 2000 toeren pakt hij al heel mooi op. En hij heeft eigenlijk tussen 2000 en 7000 toeren levert hij bijna zijn maximum koppel van 350 Nm. Dus het is een hele lineaire motor. Het is geen explosieve motor, maar het is een motor waarmee je ja, heel nauwkeurig kunt sturen. Je kan bijna de pk's per stuk oproepen. Ja. Fantastisch geluid. Zo'n mooie metalige snerp zit erin. Zo'n metalige snerp die overgaat in een... Een soort van... Ja, blikkerige hel. Het is echt geweldig. Dat inlaatgeluid is ook fantastisch. Hier moet je horen. Laat me even terugzakken. 1500 toeren. Geef ik vol gas. Wat een geluid. Klinkt echt als een racemotor. Wat een gasrespons. Wat een agressie in deze 6 in lijn. Als je zo een beetje aan het rijden bent met deze M Coupé, je hebt zo'n smalle polderweg. Het is een beetje nat. Heb je echt het idee alsof je in een soort van hot rod zit. Als je gas geeft, dan komt die neus wat omhoog. Dan voel je die achteras een beetje werken. Hij heeft een 25% speerdifferentieel met een hele grote diffcooler erop. En als je zo onder die auto kijkt, dan zie je zo die lamellen van die diffcooler tussen die einddempers aan. Ja, dat ziet er fantastisch uit. Het begint inmiddels een beetje te spetteren. Ik rijd op een smalle, een beetje gladde polderweg. En dan moet je echt goed oppassen in deze M Coupé. Deze auto heeft geen ESP. Dat kreeg pas de versie met die E46 M3 motor in 2001. In deze auto sta je er alleen voor. Korte wielbasis, grote spoorbreedtes. En dat betekent dat als die gaat, ja, dan moet je heel scherp zijn. Er zit een beetje onderstuur in. Hè? Je voelt af en toe dat die een klein beetje over zijn voorwielen wil gaan glijden. Doordat dat differentieel op slot gaat. Maar als je dan op je gas gaat, dan moet je heel gedoseerd gas geven. Anders komt hij zomaar van achterom. Maar ik moet zeggen, je hebt alle instrumenten om hem op te vangen. Je voelt het heel goed, omdat je met je kont bovenop die achteras zit. En de besturing is heel scherp en ook directer dan van een E36 M3. En daardoor kun je heel snel zijn met je tegenstuur. Dat onstuimige weggedrag komt ook door andere zaken. Voor heeft hij McPherson veerpoten. Maar achter heeft hij nog de schuin geplaatste draagarmen van de E30. Die hele oude 3-serie. Dat is best wel een oud concept en met zoveel pk's wordt het eigenlijk een soort van hot rod. Maar dat maakt rijden in deze Z3 M Coupé zo speciaal. Het is echt een feest van een auto hier. Oh. Met zoveel pk's, zoveel koppel op die achterwielen, korte wielbasis. Ja. Een tandje terug, stuur je in. Oh. En dan komt hij van achter. Je moet scherp zijn, maar in deze auto ben je voortdurend bij de les. Omdat je zijn reputatie kent, omdat je voelt dat hij, dat hij wil spelen. Maar ja, de voldoening die deze auto geeft is echt gigantisch. Dit is één groot rijfeest. Deze Z3 M Coupé komt uit 1999, heeft slechts 23.000 kilometer gelopen. Staat te koop bij Classic Master in Roosendaal en ze vragen 54.950 euro. En dat is tegenwoordig een hele gangbare prijs voor een Z3 M Coupé. En voor een kleine 55.000 euro krijg je een auto met een waanzinnig uiterlijk. Een juweel van een motor en hele spannende rij-eigenschappen. Dit is wat mij betreft een van de hoogtepunten uit de historie van BMW M.